En ik heb... Natuurlijk! Jesper, doe hier op je vlog. Dikke SO naar haar. Stutje mijn show op. Dat is weer het trieste, hè? En ik vind dat dus iedere keer zo. Als ik zenuwachtig ben, dan doe je wel een tinteling in mijn ballen. Maar ik moet er ook niet aankomen als je dat zegt of zo. Hey, het is ik. Het is een beetje veel wind en het is ook mijn eerste vlog met kort haar, maar jullie gaan nooit raden waar ik ben. Oké, misschien wel als je een beetje goed kijkt. Ik ben hier namelijk bij Videohouse. Oké, ik ben natuurlijk alweer super goed begonnen, want ik stond aan de verkeerde Videohouse. Trouwens al super veel geluk dat ik op mijn gemak ben gesteld, want er zit hier iemand dat ken. Yes. Yo, blij dat je er bent, Bol. Ja. Vond je je amuseerd? Sowieso. Trouwens, als jullie dat nog niet gedaan hebben, zeker abonneren op zijn kanaal. Je heeft mij echt al veel geholpen en veel raad gegeven. Dit is mijn YouTube papa. Hey, het is ik. En ben vandaag niet alleen. Hey, het is ik. Welkom bij redacteur. Hoi. Backstage, hè. Nog graag. Oké, ik ben hier in een make-up ruimte waar ze iedereen super mooi aan het maken zijn. Ja. Heb je veel stress? Nee. Nee? Moet ik het spelen? Nee. En welk gevoel heb je erbij? Is dat iets dat je altijd al wil doen? Zingen? Ik zei net, ik kom hier binnen, ik zeg onze wekelijkse afspraken, dit is zo fijn zo. Oh ja. Stel dat je wint, is het dan carrière switch? Ga je dan beginnen zingen? Of? Maar als acteur heb ik toch niet echt een carrière, dus ik ga beter switchen. Zoals dat je hoort ben ik zelf van West-Vlaanderen en omdat dat Ik had dat nu nog niet echt ik was de hele tijd aan het denken van... Oh yes. Oh, dat is een compliment, dankjewel. Ik sta een beetje in mijn vlogs bekend omdat ik gewoon mijn eigen accent spreek en me daar niet voor schaam. Dus ook je vragen voor je beste West-Vlaams een keer boven te halen. Wat je dat zo voor je? En Oostende was nu lachen. Ik kan bijvoorbeeld niet zeggen Paulus Feisten. Paulus Feisten. Het is nog nooit gebeurd dat iemand van Oostende, van mijn café Pura Vida, hallo dag Peter, ik ben veel in Oostende hè. Ah ja, en Peter van Pura Vida die zegt altijd, ik kan het niet. Dus ik zeg altijd Paulus Feisten. Paulus Feisten. Nee, Koentje, het is Paulus Feisten. Maar ik zeg toch Paulus Feisten? Nee, je zegt Paulus Feisten. Ja, hoe is het dan? Paulus Feisten? Ik zeg het is Paulus Feisten. Nee, je zegt Paulus Feisten. Zie? En met een Oostendenaar moet je niet discussiëren. Je moet zeggen, Nee. ik weet het. Van waar kom je? Ik kom van Kortrijk. Kortrijk, dat is met een stand. Dat heb je me altijd gezegd. Dat is ook een beetje meer zo gespannen op de stem. Zo, Ja. En Oostende, dat ligt bij Berven nooit. Maar Nee. ik denk dat mensen in Oostende elkaar wat niet echt verstaan. Als je vindt dat hij goed West-Vlaams kan, laat het zeker weten. Als je vindt dat hij het echt niet kan, mag je het ook laten weten. Gaan we naar het zijtje? En ik wil je zeker al bedanken. En dan als laatste ook nog vragen als je een leuk levensmotto of een wijze raad hebt voor mijn kijkers. Want zijn er veel die kijken die zo soms een beetje triestig zijn en die veel steun halen uit de vlogs. Dus bij deze nog een extra boost misschien. Help elkander. Ik wens u heel veel succes. Maar ik weet dat je het goed gaat doen. Merci. Mijn vriend is ook echt zeker fan van u. Ja! Oké, we gaan direct over van de make-up naar de kapper. En ze zien er hier ook al super goed uit. Zijn jullie zenuwachtig? Nee? Er is hier momenteel iemand dat een beetje zenuwachtig is, maar wij hebben daar een tipje voor dat weg te halen. Zoals hij hoort ben ik zelf West-Vlaams. Ja, en dat accent en wordt niet zo altijd. zo. Ah, wel ja. Ik wou vragen als je keer je beste West-Vlaams zou willen horen. Wat moet ik zeggen? Kies maar. Ja, ik zeg altijd, zo praten zo. Stutten met choco. Choco. Choco? Choco. Voor mij is dat al heel goed aan, ze zeker mijn stem krijgen. Ja. En dat zou ik ook nog wel vragen voor een wijze levensraad. Alles komt altijd goed. Echt waar. Dat is gewoon zo. Dat is gewoon zo. Kijk, ik wil je zeker bedanken. Ik wens je heel veel succes. Merci, Gaat dat merci, goed doen. dank u. Ik vond vorige week trouwens echt super goed. Oh, dank zeker u. het liedje ook. Oh, ja. Dankjewel. Mama, ik zie hier al een super leuke outfit. Het is wel eigenlijk zo. Is dat aangepast of is het echt origineel? Het is echt origineel. Amai. Maar kijk, als het gaat om outfits ben je sowieso al echt waar. Zijn je zenuwachtig? Niet echt zenuwachtig, maar wel zo maximaal kan beginnen. Ja. Vorige week zat je op de pijnbank. Hoe voel je je nu daarover? Zijn je bang dat je er weer kunt op raken? Of niet? Ja. Maar langs de andere kant heb ik dat nu ook wel meegemaakt, dus ik ben wel zo wat chiller in dat idee of zo. En hij heeft zo niet zo tegen u iets gegeven van er is meer kans dat ik er weer op raak? Jawel, sowieso wel. Ja? Dus ik ben wel Ah, ja, bewust dat er meer kans is dat ik erop zit, maar het is oké. I'll be fine. Dus ik wou vragen of ik er uw beste West-Vlaams halen. Nee. Oké, topper. Topper dat je daar Een teusje. Wat? Teusje. Om te drinken? Ik weet dat niet. Nee? Ik ben opgegroeid in Oostende en daar zeggen ze een teusje. Ah, het zou kunnen. Ja. Maar Oostende begreep ik zelf niet zo. Maar waar ben jij? Van Kortrijk. Ah ja, kijk, ik kan geen Kortrijk. Nee? Maar
Dat heb je heel goed gedaan. Ja, super. Heb je ook nog zo een wijze raad? Ja, het is mega belangrijk om altijd jezelf te blijven. Wat als ze ook zeggen, gewoon juist jezelf blijven en daar ook in blijven geloven. En ook elke keer als je twijfelt aan jezelf, door wat andere mensen zeggen, echt gewoon je 2 middenvingers in de lucht steken en denken, fuck it, ik blijf gewoon wie ik ben. Dus dat is super, dankjewel. Dat is keihard gedaan. Ik wens je heel veel succes en ik ga straks dan kijken. Ik denk wel dat we gaan zijn. Oh, superleuk. Keileuk om je te ontmoeten. Ja? Ja, echt leuk. Ik vind het ook. En mag dat in het West-Vlaams? Dat mag zeker in het Alsjeblieft. West-Vlaams. Ja, wel. Lieve schatjes allemaal. De wijze levensraad die ik onder wil meegeven, wat ik tegen mijn eigen dochter zeg en ook tegen mijn eigen. 'S morgens kun je kiezen met welk been dat je uit je bedden stapt. Je kunt zelf kiezen. Soms kun je bewust kiezen voor het slecht been en een keer echt een dag en dan je zegt, ik blijf in mijn bedden en de wereld sukt. Maar soms moet je ook echt bewust kiezen, en dit wordt een goede dag. En we er gewoon voor gaan. En dan werden die zich uit je bedden gestapt. Vandaag was het goeie. Oh yes. Voilà, van mij ook. Zo pailletjes aan doen of een keer een roze bloem. Dat helpt ons. Oké, trouwens, ik weet niet als jullie de zaal er echt al goed hebben op gelet, maar het is echt super mooi. Hier hebben we dan een trapje naar de green room waar ze bij gaan zitten. Oké, ik kan het echt niet uitspreken. En nu de mooie zaal. Ik weet niet wat jullie ervan vinden. Ik vind de zaal echt prachtig. Wat ze mij vertelden, waar ik zelf nog niet had opgelet, dat komt dus terug in het logo. Maar dat wist ik dus nog niet. Maar kijk. Zijn nog niet bezig, ze maken nog ruzie. Hey! Nummer van Jante. Ja. Ik wil jullie even meenemen naar de green room met mij naar van de trappenstukkel. Oké. Oh, het is hier ook super mooi. Oké, dat staat dus te laag. Ik ga hier een beetje cola pakken, dat mijn suiker een beetje naar boven gaat. Er lijken koekjes. Oh, yes, oh, I'm so happy. Yeah. Oké, we staan momenteel even op de trap omdat het hier goed licht is. Maar ik wil je vragen, zijn je zenuwachtig? Ja, een beetje wel. Meer Ja? dan normaal. Oei, waarom? Ik ga een nummer zingen van Gers, hè. Ah, amai, dat is durven. Heb je daar zelf voor gekozen? Ja, ik had dat nummer gekozen voordat ik wist dat Gers in de jury ging zitten. Oei. En toen ineens kwam dat op mijn ding van deze week moet je dat doen. Ze vragen welke nummers wil je zeker zingen. Louise van Gers Pardoes. Super dat je het hebt. Ja, ik ben benieuwd. Dat je deze avond dus niet op de pijnbank zit, dat je er direct door bent. Heb je een bepaald ritueel voor dat te vieren of niet? Oh, dat is een goede vraag. Eigenlijk niet. Ik ga er een verzinnen eigenlijk. Ik ga een ritueel verzinnen. Ja, bij mij zou dat zijn frieten gaan eten, sowieso. Nee? Misschien frietjes eten. Goeie idee. Voilà, ik zou het zeker vieren met frietjes. Ah, top. Merci. En dan wil ik nog een paar andere dingen vragen ook. Zoals dat je hoort ben ik West-Vlaams. Ik wil vragen voor je beste West-Vlaams een keer boven te halen. Om een kapje, ik ga mijn best doen. Hè. Kapje, ik ga een beetje zingen. Ik ga me amuseren. Hè. Kapje. Ja, hey. Moest je het samen van wijze raad of zo, dat je zeker wil meegeven? Ja, ik geniet zoveel mogelijk van alles. Omdat je moet gewoon van elk moment genieten. En dat doe ik. Dus veel genieten, dat is belangrijk. En dat gaan we zeker ook doen. Ik wens je heel veel succes. Dank je wel. Ik ben Rien. Is dat West-Vlaams? Ik kan niet verstaan, dus waarschijnlijk wel. Ik ben Rien. Rien, ja, goed zo. Goed probeerd, ja. Heb je iets van wijze levensraad of iets motiverends dat je wil meegeven? Dat je altijd moet doen wat je graag doet. Ja, en dat klinkt super dom. Maar op de muziek klinkt het goed. Oh ja. Altijd doen wat je graag doet en dat klinkt super cliché. Maar als je erover nadenkt zijn er heel vaak situaties waarin we dingen doen die we eigenlijk niet graag doen. Of liever niet zouden willen doen om andere mensen niet teleur te stellen. En als we dat allemaal minder zouden doen, zou iedereen veel eerlijker zijn en oprechter met elkaar. Dat vind ik heel belangrijk. Mooi gezegd, dankjewel. Ik sta hier momenteel ook met Giovanni. Ik ga het eerst vooral zeggen, mijn broer en zus zijn echt fan van me. Is het echt? Ja. Yes. Ik ben nu de beste van de serie. Zou je iets willen zeggen? Ik ga ze een keer tonen op de foto. Oh, zalig. Zo cute.
Zo schattig. Dus ja, als je Leuk. voor hen iets liefs zou willen Maar zeggen. natuurlijk, dankjewel. En ik ga vanavond voor jullie zingen. Ik weet dat alvast. Dus duim voor mij ook. Duim voor mij. Ze gaan dat zeker doen. Mijn mama ook. Zijn Ja. zenuwachtig? Toch een beetje. Ja? Ja, het is Waarom? iets anders dan dat ik normaal doe. Nu zing ik een langzaam nummer en normaal ben ik gewend om te dansen en Ah, om te oké. En bewegen. nu dus niet. Geen dans. En nu sta ik stil. Ah, stel dat je eruit ligt, wat dan? Dan baal ik, dan ga ik huilen. Oh nee. En als je erdoor bent, heb je een bepaald ritueel om dat te vieren? of? Drinken. Nee, dat is niet waar. Nee, dat is niet waar. Nee, ja, ik pak wel een glas, maar geen flessen of zo. Maar een bepaald ritueel, nee, gewoon snel wat drinken met vrienden en gewoon bijkletsen over de hele dag. Zoals je hoort ben ik West-Vlaams. En ik ben dus aan iedereen aan het vragen voor hun beste West-Vlaams boven te halen. Oh, dat ja. jij Nederlands bent. Ja, dat is moeilijk. Oh, wel, ik heb dit van Niels, hè, dat nummer Schoon Meisje. Het staat een beetje. 6 maar 16 jaar. Dat was een beetje, dat is het beste Vlaams wat ik kan. Sorry Niels en andere West-Vlamingen, maar dat is mijn beste West-Vlamings. Dus. Oh mannen. Maar die zachte G ligt mij al Wat niet. kon het goed zeggen? Kwam in de buurt. Ja, dat is heel goed. Muggen. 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 Ik ga erop oefenen. Ik kom er later op terug. Stutje met choco. Wat? Stutje met choco? Dat is een stutje. Een stutje? Ja. Ja, raad een keer. Een broodje, denk Ja, ik. een boterhammetje. Een stutje? Stutje met choco. Stel dat je met iemand op de pijnbank zit en die persoon doet heel stoer tegen u. Gewoon zeggen, moet je op je tanden. Mooie tandenlijn. Mooie tandenlijn. Ja. Hoe probeert. Vinden jullie dat dit goed kan? Laat het zeker weten in de comments. Absoluut. Als het niet goed kan, laat het ook weten. Heb je iets van wijze raad of iets dat je zeker wil meegeven? Volg gewoon je eigen pad en creëer je eigen pad en gewoon doen wat jij leuk vindt. Dat is eigenlijk het belangrijkste in het leven. Doe gewoon wat jij leuk vindt en een ander gaat het niet voor je doen, dus jij moet het doen. Oké, zeker allemaal doen. Dank u wel. Alsjeblieft. En ik wens je heel veel succes. Dankjewel. Stemmen hè. Dat is durf niet mooi. Oh, sorry, ik Wij zijn op zoek. zenuwachtig ben en doet gewoon een tinteling in mijn Maar ballen. je moet er ook niet aankomen als je dat zegt. Kijk, sta je nu momenteel met Nikki. Ja, wij thuis zijn zeker fan. Omdat, ja, oma Fonkel weet van mijn broer en zus. Als je weet dat je erdoor bent, vier je dat met een speciaal ritueel bijvoorbeeld. Ik zou frietjes gaan eten of een keer goed feesten of zo. Ik zou dan heel graag frietjes gaan eten, maar ik ga nog wachten. Want stel dat ik er volgende week bij ben, ik probeer zo heel gezond te eten tijdens zo'n periode. En dan zal ik echt moeten wachten tot misschien zelfs tot eind december, totdat ik helemaal afgelopen. Ja. Want dan een keer goed eten. Dan vliegen we erin. Hè. Dat mag wel. En welk moment van de show ben je het meest zenuwachtig? Net voordat je moet opkomen of als die streep zo naar u komt? Of... Als de streep naar u toe komt, dat is wel even een moment van Ja. Moest je iets van levensmotto en of wijze raad naar de kijkers? wees jezelf. Maar wat ik probeer altijd in gedachten te houden is van nooit iemand te kwetsen. Ik heb dat zelf heel veel gehad. Ja? Ja, van ik zal dat maar niet zeggen, want dan gaan ze denken, maar wat zegt die nu? En dat heb ik nu eindelijk kunnen afleren, omdat iedereen heeft zo wel iets of zegt wel eens iets dat niet klopt en eigenlijk maakt niemand er een punt van, behalve jezelf. Ik wil je nog vragen voor ik keer uw beste West-Vlaams boven. Stutten met moes. Is het goed? Ja. Oké, direct naar de volgende. Ik sta hier ook al met Sien. Hallo. Zijn je zenuwachtig? Toch wel. Deze week is ontzettend moeilijk, maar volgende week ga ik echt heel erg veel moeten oefenen. Deze is de show. Welk moment ben je het meest zenuwachtig? Het moment dat je op dat podium staat en je filmpje begint te spelen. Echt? Dan is het zo heel rustig en dan is het zo Iedereen kijkt. 3 minuten, iedereen kijkt, iedereen ziet je op dat podium en dan is het zo, komt die een hartslag opeens aan, zo, hier is ziek met en dan zo. En dan moet je gewoon even denken, verstand op nul en gaan. Maar ik heb wel een ritueel net voor ik begin te zingen. Dan doe ik altijd dit. Ik heb dat van een vriend geleerd, die is altijd zo vrolijk in het leven en ik doe dat naar mijn omaatje, omdat ik een goed doel heb gekozen voor haar. Oh, super. Dus ik zing eigenlijk elke keer voor mijn omaatje. In mijn beste West-Vlaams dat ik heb bovenal. Ja. Dat kan ik helemaal niet. Hè. Ze lachen me altijd uit hè, als ik West-Vlaams zou proberen. Echt, ze zeggen, zie je dat trekt er op niks hè. Mijn geheugen, bagagerekken, stukjes met choco, maar op een taalnaam. Mijn levensmotto is altijd gewoon, ik wil dat iedereen gelukkig is. Pieter is hier ondertussen ook. Ik heb hem binnengekregen. Waar mensen moeten slaan, wat is gelukt. Ik heb geluk, ik moet niet in publiek me mogen naar dat dingetje volgen. We staan hier. In het hoekje. Goed hoekje van. De zaal is al helemaal vol zoals dat je ziet. Ik heb hier natuurlijk voor jullie ook nog Tine klaarstaan. Hoi! Hey. Hoe was het?
Ah, ik heb mij zo geamuseerd, Esther. Ja, Het zo gedanst ook. Dank u. En ga je het vieren dat je erdoor bent? Ik ga het vieren met iets vroeger in mijn bed kruipen. Is dat zeutig? Nee, dat is eigenlijk een heel slim idee en ik vind dat niet zuttig, ik vind dat juist dapper, want iedereen zegt dat ze gaan doen, maar ze gaan het niet Nee, doen. ik ben ook wel zo iemand. Ik wil je vragen voor je beste West-Vlaamse boven te gaan. Tati tatotas. Wat blieft? Tati tatotas. Het is tijd dat het uit is. Oké, wauw, oké, dat is een nieuw. Oké, die gaan we onthouden in de volgende video. En 16 jaar. En dat is bitter jong, de tita, een vriezer dronk. Nice. Ja, dat oké. Dat klonk goed. Oké, jullie mogen het zeker ook weer laten weten in de comments als je het goed vond of niet. Ik ga dat En laten anders, kiezen. als het niet goed is, geef mij tips. Ik wil het kunnen. Oké, maar anders wil ik het u altijd ook leren voor een video. Gaarne. Ja. Mijn levenswijsheid heeft een beetje te maken met mijn goed doel. Mijn goed doel is VAGA. En dat is een centrum voor gezondheidszorg. Het is oké om je af en toe eens heel slecht te voelen. Dat is helemaal niet erg. Maar zolang dat er meer up momenten zijn dan down momenten, is dat helemaal in orde. En als je dan toch zoiets hebt, ik weet niet wat ik ermee moet doen, ga met iemand praten, want dat is echt het beste wat je kunt doen. Leuk. Ah ja, en YOLO. Jammer dat Koen op de pijnbank is door. Hier, deze man. Ik zal op hem stemmen. Dat is goed. Dus krijg. En natuurlijk voor jullie heb ik ook nog de jury en ik heb... Natuurlijk! Gers Pardoel hier op je vlog. Dikke SO naar haar. Ik weet niet eens mijn naam verzekerste. Nee, maar je hebt je nog niet voorgesteld. Bo. Bo, aangenaam. Aangenaam. Oké, ik wil jou 2 dingen vragen. Zoals dat je hoort heb ik een heel ander accent dan u. Ja, je komt uit West-Vlaanderen. Ja. Kan je een beetje West-Vlaams? Haar Spardol. Geheten. Wat blieft? Ik heb lekker geheten. Welk cijfer? Ik vind het heel goed. Jullie mogen hem een cijfer geven. Dan moet je natuurlijk wel de vlog checken voor je cijfer te weten. Duimpje, Ik vind dat je het like, goed gedaan share. hebt. Zorg dat je jezelf bent en positiviteit overwint alles en geloof in het goede en dan komt alles goed. Dat vind ik Hou van heel jullie. mooi voor afgerond. Dank u wel. En zoals je hoort ben ik West-Vlaams. Niet iedereen heeft dat graag. Ja. Ik wil je vragen om je beste West-Vlaams boven te halen. Maar Kirgeweren? Of Kirgeweren? Nice. Dat is goed dat je dat kan. Ja, dat is Kirgeweren. Het hoeft niet perfect te zijn. Gewoon jezelf zijn is echt al oké. Take it easy. Dat is heel mooi, dank u wel. Wel, het was weer een vreemde intense avond. Ik had nooit geweest dat Koen er ging uitleggen. Ik had geweest van ja, die gaat zeker nog wat een beetje bluffen. Dus dat is weer het trieste. En ik vind dat dus iedere keer zo. Iedere keer dat er 2 weg moet, dan wees ik van waarom is dat nu nodig eigenlijk? Ik heb wel wat raad. Zeker in het kader van zo'n programma, er zijn altijd meningen over je. Altijd, je hele leven lang. Welke job je ook uitoefent. En op zich kun je dat wel meepakken. En dan kijken wat je eraan hebt, om er soms iets uit te leren. Maar soms is het ook gewoon belangrijk om even je eigen mening ook voorop te stellen soms. En dat is iets dat ik op mijn 51 nog niet altijd goed kan. Jawel, dus ik ben dat is jullie kan je dat goed, altijd vind aan ik. het leren. Mooi, kleine dommerd. Net wanneer ik het ging afsluiten, oké. Voilà, dat zit er ook al op. Dat is echt zot hoe snel dat de tijd gaat. Als je dat ziet, op tv lijkt het allemaal zo voor de hand liggen. Maar hoeveel tijd en werk dat er daarin kruipt. Die cameraman en zo krijgen veel te weinig credits, vind ik. Je ziet die gewoon heel de tijd rondjes lopen met draden en zo. En ik zelf had mij ook echt geamuseerd. Ik vond het heel leuk om te kijken. Dus een dikke merci naar de VRT en naar 1 voor mij uit te nodigen. Ik vind dat fantastisch. Een van de mooiste kansen dat ik al heb gehad in tijden. En ik ben super gelukkig. Ik zit al heel zin voor aan die vlog te beginnen. Pieter heeft hem ook echt geamuseerd. Merci dat je meegekomen bent. Merci om foto's te nemen en zo. Merci naar haar. Ze mij ook vrij geholpen. Iedereen is hier heel vriendelijk. Jullie ook bedankt voor het kijken. Laat weten in de comments wie dat er het beste West-Vlaams heeft gesproken. We mogen ook zeker laten weten wie dat er het beste advies heeft gegeven. Wie dat er uw favoriet is. Laat alles maar weten. En dat was het dan. De linkjes staan hieronder. De foto's komen online. Totdat ik er weer zie. Met of zonder camera. Ja! Oh, met of zonder een balzak die jeukt. Shout out naar Michiel. Doei!